this energy. Hoi, leuk dat u kijkt naar Nijmegen in Beweging. Verschillende partijen hebben hun handen ineen geslagen om iedereen in Nijmegen en omstreken in beweging te krijgen. Wij vinden het belangrijk dat iedereen een leven lang verantwoord kan bewegen. Met dit programma hopen wij u veilig en vanuit thuis in beweging te brengen. Doet u mee? Hallo allemaal, welkom. Fijn dat jullie er weer bij zijn vandaag. We gaan zo meteen beginnen met stappen en dan bewegen de armen goed mee. Probeer de armen gewoon lekker mee te blijven bewegen. En u kunt zelf het tempo natuurlijk bepalen, dus wat langzamer of juist wat sneller. Gaat hartstikke goed. Nog even volhouden. En dan gaan we zo door naar de zijkant tikken. En dan beginnen we met de armen mee. En dan naar het midden. Zorg echt dat u de armen gewoon goed tegen elkaar aantikt. Naar elkaar toe. En u kunt natuurlijk een grotere stap zetten. Gaat goed, nog even volhouden. En dan zetten we zo de voeten naar voren. En dan beginnen we met het linkerbeen. En dan weer terug en dan rechts. En u kunt de armen meebewegen. En als dat moeilijk is, kunt u natuurlijk ook één arm meebewegen. Of natuurlijk gewoon allebei. Het gaat hartstikke goed. Dan gaan we weer even terug naar stappen. En dan zetten we zo meteen de voet naar achter. En dan bewegen we ook de armen weer lekker mee. Dan beginnen we met links. En als dat dus gaat, dan bewegen we de armen weer mee. Kan natuurlijk ook met één arm of met allebei. Ga zo door, nog eventjes. En dan gaan we weer even terug naar stappen. En dan zijn jullie warm om zo verder te gaan met sporten. We gaan zo beginnen met het cardio gedeelte. En dan beginnen we met een stap naar voren zetten en dan doen we boksen. En dan beginnen we met de rechtervuist en dan de linker. Dus één stap naar voren, rechts, links en weer terug. Je kunt natuurlijk altijd een krachtigere bok geven. Of gewoon wat rustiger aan. En je kunt ook wat meer naar boven in plaats van recht vooruit. Gaat hartstikke goed. Ga zo door, nog eventjes. En dan gaan we zo door met terug op de plek. En beginnen we met de rechterarm naar de linkerknie. En zo omwisselen. En u kunt hier natuurlijk het tempo gewoon zelf bepalen. Dus u kunt wat langzamer aan als dat nodig is. Of juist wat sneller afwisselen. En probeer de knieën zo hoog mogelijk. Dat de ellebogen echt naar de knie gaan. Gaat goed. Hou nog even vol. En dan gaan we zo meteen door met denkbeeldig stap over een hekje. En dan beginnen we met ons rechterbeen. Dat doen we omhoog, alsof we eroverheen stappen. Gevolgd door de linker. En weer terug. En dat hekje kunnen we zo hoog mogelijk maken. Als dat mogelijk is, kan natuurlijk ook wat lager. Of juist heel hoog. Dat bepaalt u helemaal zelf. Gaat goed. Hou nog even vol.
Nog een paar keer. En dan beginnen we weer met lopen. En dan gaan we zo meteen de hakken naar de billen brengen, zo ver mogelijk. Eerst rechterbeen, links. En probeer ze echt zo dicht mogelijk naar de billen te brengen als mogelijk. En je kunt ook de armen meebewegen. Gaat hartstikke goed, ga zo door. Nog even volhouden. Nog een paar keer. En dan gaan we weer rustig terug in de stappositie. En dan zit het cardio gedeelte er weer op. Goed gedaan allemaal. Goed, we gaan over naar de krachtoefeningen. Deze zijn ervoor om de spieren te versterken. Je mag 2 waterflesjes pakken in de hand. En we beginnen met stappen op de plek. We houden zo meteen onze armen langs het lichaam. En we brengen ze naar voren. Heel goed. Deze oefening kunt u ook zittend uitvoeren. Ga zo door. Nog 3, 2, 1. En we brengen ze naar de zijkant. Hou vol. Heel goed. Nog 5, 3, 2, 1. En dan gaan we ze combineren. Dus de ene arm gaat naar voren en de andere gaat naar de zijkant. En deze voeren we tegelijk uit. En wissel van kant. Heel goed. 3, 2, 1. En we stappen op de plek. Heel goed, ga zo door. We houden zo de armen voor ons en we brengen ze naar het lichaam. Heel goed, ga zo door. Nog 3, 2, 1. En we stappen op de plek. Ga zo door. We zijn er bijna. We houden zo meteen een flesje water boven ons hoofd. En deze brengen we naar achter. We maken deze beweging. De ellebogen wijzen naar voren. Ook deze oefening kunnen we weer zittend uitvoeren. Nog 3, 2, 1. Mogen de flesjes aan de kant? Dan gaan we weer even stappen op de plek. Heel goed, we zijn er bijna. We gaan verder met de oefeningen voor de benen. We zetten een stap naar voor en een stap naar achter. En we zakken door onze knieën. Heel goed. En dan wisselen we van been. Dus we zetten de andere been voor en we zakken weer door de knieën. Hou nog even vol. Nog 2, 1. Heel goed. We gaan nog even stappen op de plek. Volgende oefening gaan we met de benen wijd staan en leunen we naar één kant.
en naar de andere kant. Heel goed. Probeer de rug recht te houden. Beide kanten nog één keer. En we gaan weer stappen op de plek. De volgende oefening gaan we met beide benen wijd staan en we zakken iets door de knieën. Heel goed. Hou vol. We zijn er bijna. En stap op de plek. Deze laatste oefening gaan we nog één keer uitvoeren. 3, 2, 1. We zetten de benen weer wijd en we zakken weer iets door de knieën. Ook deze oefening kunnen we zittend uitvoeren. Nog 3, 2, 1. En dan stappen we nog even op de plek. Schud je even goed los. En dan gaan we door naar de cooling down. Goed, zijn we aangekomen bij de cooling down. Dit zijn oefeningen om de hartslag weer wat omlaag te brengen. We beginnen met rustig stappen op de plek. We gaan zo meteen eerst de benen loszwaaien. Zwaai ons eerste been van achter naar voren. Bepaal hierin uw eigen tempo. En wissel van been. Neem de armen goed mee. Wissel nog een keer van been. Heel goed. Wisselen nog een keer van been. Laatste 2. Gaan we even rustig stappen op de plek. Volgende oefening gaan we de benen zijwaarts zwaaien. Dus we beginnen met rechts. En we wisselen weer van been. Heel goed. We zijn er bijna. Wisselen nog een keer van been. En we wisselen de laatste keer van been. Gaan we verder met de armen zwaaien. We beginnen met de ene arm naar voren. Je mag erbij passen maken op uw plek. Bepaal uw eigen tempo. En dan wisselen we van arm. Wisselen van arm en draaien we ze naar achteren. En weer wisselen van arm. Nu gaan we beide armen zwaaien in tegengestelde richting. Om het voor jezelf moeilijker te maken, mag je de beweging doorhalen. En dan wisselen we van kant. Heel goed. Ademen we even diep in door de neus. En weer uit door de mond. Diep in door de neus. En uit door de mond. Bedankt voor het meedoen en tot de volgende keer.